is je naam? Maaike. En je doet mee aan het volleybal en wat houdt het in? Nou, wij gaan met 180 deelnemers 12 uur lang volleyballen en dan gaan we geld ophalen voor het goede doel. En wat is het goede doel? Nou, dit jaar is het voor Serious Request en dan gaan we voor de kinderen die in arme landen leven en die krijgen heel snel last van longontsteking en daar halen wij geld voor op, zodat ze dat kunnen bestrijden. Hoe ziet je programma eruit? Nou, we zijn om 10 uur deze avond begonnen en dat gaat dus 12 uur lang door. En morgenochtend om 10 uur wordt het eindsignaal gegeven en dan gaan we naar het glazen huis op het Swing College en daar gaan wij het geldbedrag naartoe brengen. En blijven jullie ook slapen hier? Nou ja, van slapen komt het niet echt, want het is een half uur spelen en een half uur rust. Dus je bent zo tijdens die 12 uur eigenlijk geen één moment dat je echt goed kan slapen. Maar daarna is het 2 weken vakantie, dus dan kan je het inhalen. Dus jullie gaan echt 12 uur door? Wij gaan 12 uur door. Zo, dat lijkt me behoorlijk vermoeiend. Heb je dit wel eens eerder gedaan? Nou, dit is de 4e editie en ook de 4e keer dat ik meedoe. Dus al 3 keer heb ik het meegemaakt. Maar je slaapt de dag daarna, slaap je de hele dag. Maar daar heb je voor over, want het is echt heel leuk om te doen. Op welke school zit je? Ik zit ook op het Swing College. En alle leerlingen die hier meedoen zitten ook allemaal op het Swing College. En ook de docenten. Dus. Oké. Doe je veel aan sport? Ja, ik zit zelf ook op volleybal. Dus dat is hier mooi meegenomen. Welke studie wil je opgaan? Nou, ik ga ook de sportkant op. Ik ga naar de ALO volgend jaar in Eindhoven. En ik hoop daar volgend jaar te mogen starten. Veel succes en vanavond ook nog veel succes. Dankjewel.